Welkom bij deze video over de home trainers. Ik ben op dit moment, ik zal hem even stilhouden, even aan het testen. Weer een nieuwe home trainer. En ik wil heel even een algemene tip, terwijl ik hier op de home trainer net klaar ben met de training. Zoals je ziet, misschien herken je het wel, behoorlijk zweten op de home trainer. Ik wil eigenlijk alle tips bij elkaar halen, brengen aan je. De verschillende home trainers gaan testen. Ik heb er al een heel aantal getest. Ik zal één bericht maken met alle modellen bij elkaar. De voor- en nadelen, de kosten. En natuurlijk ook gewoon de tips. Als je zelf ook op de home trainer wilt. Als het donker is en je wilt toch binnen kunnen trainen. Dus alle tips zoals de handdoek, de mat, het voorwiel stukje, maar nog veel meer zal ik erbij schrijven. En de bekende taxen, elites en andere home trainers met elkaar vergeleken. Zodat je gewoon de beste keuze kunt maken. En dus met een betere conditie in het voorjaar aan de start kan staan. Of gewoon met de vrienden kunt gaan fietsen.